Het is een kans die het net elke niet krijgt. Elske eerder dan ik tige wies mooi. Het veske met de naam Chasing the Impossible zult te jaren wezen bij de film Alle Tijd. Een film met onder andere presentator en acteur Paul de Leeuw. Verdomme die nest uit. Ontbijt het op het aanrecht. Niet uit het pak. U bent de vriendin van die wat vollere meneer? Nee, dat is mijn broer, die dikke. De première van het nummer wie van een morgen in de radio-uitsturing van Giel Belen op 3FM. Ik ging het veske maken en dan stuurde ik het altijd op naar mijn platenmaatschappij. En die weer op dat moment op ziek in opdracht van de regisseur om een veske om te bieden voor de film. En Job Goschalk, de regisseur, die was er heel blij mee. Dus die vreeg eigenlijk van zus dat ik zitten. Het is voor het eerst dat de Wal haar muziek in een film te jaren is. De kar om een van haar veskes krijgt toen deze film te lien, is dan ik net Samana. Ik denk dat het een toevoeging is onder de film zelfs. Als ik de film zag en dan vind ik het altijd mooi dat op het einde een veske is waarvan ik denk, ja, dat versterkt echt het verhaal. En ik heb het gevoel dat zij is. En ondanks dat het er net van skreun is, past het er gewoon heel goed bij. En dat vind ik wel een eer dat bij Saïd Jeremiah. Chasing the Impossible is van takken one te downloaden op iTunes. Het nummer komt dan ook op het nieuwe album van de Frieske jongeres dat letter dit hier verschijnt.